van Museum Spoorlijn Star. In het terrein van Museum Spoorlijn Star. Een nostalgische wagen ademt helemaal de sfeer uit van de jaren 50, 30, etc. Zo reizen mensen vroeger. En wij, de vrijwilligers van Museum Spoorlijn Star, zorgen ervoor om die beleving weer terug te krijgen. We zeggen ook wel stap in voor een reis terug in de tijd. Nou, dat lijkt me bij dit wagentje prima gelukt. Ga je mee? Welkom in het restauratierijtuig. Vroeger hadden een trein ook een restauratierijtuig. Tegenwoordig zie je dat haast niet meer, alleen bij lange afstandstreinen nog. Maar wij hebben dat wel in de trein. Hier kunnen groepen, gezelschappen, maar ook gewoon reizigers gewoon een kopje koffie halen, frisdranken halen. Onze horecagroep bestaat ook uit vrijwilligers. Die bedienen dus de restauratierijtuig, maar ook de stationsrestauratie. Daarnaast hebben we ook speciale dagen waarop de horecagroep van ons extra ingezet wordt. Zoals de stamppotritten. We hebben een moederdagbrunch. En we hebben bijvoorbeeld ook glühwein en oliebollen bijvoorbeeld met de kerstdagen en eindejaarsritten. En niet alleen dat, ook veel meer andere extra activiteiten. Zoals de Teddybeer Express, speciaal voor de kinderen. Het NK treintrekken, stadskanaal onder stoom, noem maar op. Er valt veel te beleven bij Museum Spoorlijn Star. Goedemiddag. Hallo. Wat zijn jullie aan het doen hier vanmiddag? We hebben even pauze gehad. We zijn bezig met een grote sneeuwklus hier op Barenveld. Dus als je het niet kan zien, op de wagons ligt er al heel wat sneeuwafval. Het sneeuw is ook nodig om het profiel van de baan vrij te houden, om veilig te kunnen rijden. Maar daarnaast is het hout wat overblijft, de dikke stammen, heel geschikt voor de verkoop. En doen jullie naast het snoeien nog andere werkzaamheden bij de Star? Ja, bij de infra, waar jullie nu bij staan te kijken, dan doen we het spooronderhoud, het onderhouden van de spoorwegovergangen, van de spoorweginstallatie, de slagbomen, maar ook wissels, het onderhouden van de wissels, het smeren, het gangbaar maken van de wissel en het op hoogte houden van de baan als er verzakkingen zijn, perrons aanleggen. In principe alles wat maar met het onderhoud van de spoorlijn te maken heeft, dat ligt op het bordje van de infra en dat doen we. Inmiddels heb je kennis gemaakt met een aantal vakgebieden bij de Star, zoals het horecateam, onze conducteurs en onze infraploeg. Er is voor iedereen wel iets te doen bij de Star. We nemen je nu mee naar de werkplaats, waar hard gewerkt wordt op onze dieseltreinen, rijtuigen en stoomloks op de baan te houden. We kunnen hier bijna alle soorten werk zelf uitvoeren. We hebben bijvoorbeeld een draairij, we lassen en slijpen veel en kunnen ook zelf lager schieten. Ook minder ingewikkelde, maar noodzakelijke klussen, zoals schilderwerk, worden hier uitgevoerd. Hier zie je de machinist en de stoker aan het werk. Zo ging het vroeger en zo gaat het nog steeds bij ons. Waar de machinist tegenwoordig op een comfortabele stoel zit, met pookjes en computerschermen, wordt hier nog een noest handwerk verricht. De machinist staat rechts, de stoker staat links en samen zorgen ze dat deze locomotief kan rijden. Deze machinist en stoker zijn allemaal vrijwilligers en we leiden ze allemaal intern op. Dat betekent dat men vanaf nul begint en men moet hard werken om machinist te worden. Ik hoop dat jullie een goede indruk van Museum Spoorlijn Star hebben gekregen. Een veelzijdig bedrijf, compleet gerund door vrijwilligers. We blijven altijd nieuwe mensen kunnen gebruiken. Dus heb je interesse, ga naar onze website en meld je aan als vrijwilliger. Of kom gerust eens langs op een van onze rijdagen. En beleef gewoon hoe wij teruggaan in de tijd en hoe we dat met ons allen doen.